vrijheid betekent gewoon heel veel dat de mensen kunnen zeggen en doen wat ze willen. En dat is vrijheid. Op 4 mei staan we om 8 uur 's avonds stil bij de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. De dodenherdenking is er om vooral niet te vergeten wat er inmiddels ruim 80 jaar geleden is gebeurd. Iemand die ook helpt met het in leven houden van de herinneringen is Adrie Kastelein. Zijn pub Victory in Terneuzen hangt vol met foto's van de oorlog en vooral D-Day. Vrijheid betekent heel veel. Vrijheid, daarom heb ik ook Victory Day. En mijn café is naar de invasie van Normandië genoemd. Nou, dat kan je bezien hier op de wand van Normandië, waar dat de vrijheid eindelijk begonnen is. Van ik, dat de invasie in Normandië mislukt was, hadden we nooit geen vrijheid gekend. Ja. Dat is heel belangrijk. Hoe moet ik dat zeggen? Ja, de vrijheid, die mensen zijn niet voor niks voor onze vrijheid gevochten. Als je ziet hoeveel miljoenen mensen er gestorven zijn, en burgers en soldaten. En dat is heel belangrijk om onze vrijheid te behouden. En zeker om deze tijd met de rottigheid in de wereld. Nou, de passie van de Tweede Wereldoorlog is al heel lang ontstaan. Mijn vader was van 1915, dus die had de Eerste Wereldoorlog meegemaakt. En die waren toen schipper en de Duitsers wouden toen de schepen in beslag nemen om een invasie te beginnen naar Engeland. En die zijn toen ondergedoken in de beachbos met het schip, allemaal takken over de schepen. En dat schip hebben ze nooit niet te paard gereden. Mijn vader leed dat trouwens niet alleen, er liggen nog een heleboel schepen. En ik ben opgegroeid met de films van De Langste Dag, The Longest Day, de bekende films. Een brug te ver, de Bridge over de River Kwai. Ja, zo is het eigenlijk ontstaan. En 20 jaar geleden dan, had mijn vriendin die had een reisje geboekt naar Normandië. En op het strand in een huisje. Ik ben bouwvakker, ik ben altijd vroeg wakker. En ik was om 7 uur liep ik de heuvel op en toen stond ik op het Amerikaanse kerkhof. En dan word je echt stil. Ja, fascinerend. Dan zou je eindelijk eens een keer gewoon naar Normandië op 6 juni moeten gaan. En dan de verhalen horen van de mensen die hebben alles meegemaakt. En ja, nu zijn er niet meer zoveel, maar ik heb 17 jaar met die man daar, Harry Bellinger, op het terras gezeten. Die leven inmiddels al niet meer. Ja. En ik heb nooit niks aan hem gevraagd, net die de verhalen, na 3 of 4 jaar begon hij de verhalen. Adrie, luister, dit en dit heb ik meegemaakt. Ja. Ja. En heb je toch wel heel veel respect voor die mensen. Ja. Maar ik heb ook beloofd aan die mannen, aan Lin, zijn maat was Lin en dat is Harry. Ze hebben ooit tegen me gezegd, Adrie, ook al zijn we er niet meer, beloof jij om 6 juni om naar Normandië te komen? Ik zei, dat beloof ik. Daarnaast organiseert hij Victory Day op de markt in Terneuzen. Deze dag is een eerbetoon aan de Poolse strijdkrachten die op 20 september 1944 de stad bevrijden. Waarom? Nou, de september, ik kwam natuurlijk altijd feesten mee in Normandië. En ik dacht toen een keer van, waarom kan dat niet in Terneuzen zijn? September is Terneuzen bevrijd. Dat is nog nooit gedaan in september. Ja. En 5 jaar geleden ben ik ermee begonnen. Ja. En gelukkig komen er heel veel mensen op af. Alleen van het jaar had het niet door. Het wordt verschoven naar volgend jaar. En aan de overkant is Veteranendag en de meeste voertuigen gaan naar de overkant. En die kunnen daar waarschijnlijk een kamp opslaan voor 3 dagen. En hier is 1 dag en dan kunnen die man daar ook een biertje drinken. Dus normaal heb ik over de 50 voertuigen hier op de markt staan. Ja. En nu zou ik er misschien 20 of 25 hebben. Ja. En dat doe ik liever niet. Gewoon heel belangrijk is dat het niet vergeten mag worden. Ja.